Arune Toonsdie wienen Ernst Langhout en Johan Keus te gast in het radioprogramma Noorderwien. Ik geef toestemming voor deze opnames, geen probleem. Oké. Langhout en Keus gaan een plaat maken maar de Beatle-verskes in het Friesk. Perfect. Voor deze plaat toerden de heer Nikkel door de provincie maar de nummers van Bob Dylan in het Friesk. Hij van Clipka Plus vreeg je u nou toch wel af als we nou ik de Stones in het Friesk verwachtje kennen. Nou, voordat we met de Beatles begonnen, hebben we het roer aan om bijvoorbeeld de Velvet Underground te doen. Wie? Huh? Velvet Underground, Neil Young. Bijvoorbeeld. Of Velvet Underground, Lou Reed. Schroesto zelfs nog wel eens een nummer? Het volgende project, dat zou misschien ook best wel eens Ernst Langhout in het Fries kunnen eens kennen. Dat is die eerste nadeel van al die oorzetting dingen. Dat in eigen materiaal bloot was lezen, valt er eens tussen terug. De tweede keer die wil paddo's verbieden, hè? Wat vies u daar als oude hippie van? Dat vind ik een beetje onzin dat ze dat verbieden willen. Hoewel ik zelf al, denk ik, zo'n iets 20 jaar net een paddo opeten heb. En daarvoor ik dat te volgen. Maar ja, wat ik mij herinner, wat het in die dan voelde het al helemaal een stukje mij. Oké, Ernst, weten we dat ik daar? Ja, het geheugen is wat... 2 weken geleden stuurden we in Clipka Plus al de clip Lutske Laket uit. Maar die laaide na 1 week alweer uit. Daarom is nou de live registratie van het nummer Viewer op de website te zien.